zal het werden. Ons beste prinsenpaar Dirk en Dirkje. En altijd in het midden van de poen. Dirk is Lossos. Hij is de jongste in het gezin. Hij heeft nog 2 oudere broers, Maarten en Jeroen. Dirkje is van kleins af aan in een richtige vastelovensgek. Met papa, mam en de broers. Wie de zaten hebben die. Dan gaan we jullie even het versieren. Ja, zet hem maar op. Dan moet je zelfs maar even doen. Goed. Dan krijgen ze de verenigingsmedaille. Zorg dat er niet werken. En doe de steek goed. Dit is ons nu Prinsenpaar 2018. Een hartelijk applaus. Seizoen samen met mijn jeugdprinses Dirkje een leuk seizoen te gaan beleven. Ook hoop ik dat de grootprins oeps, dat mag ik nog niet vertellen. Veel energie heeft, zodat 3 werf alaaf. Nu staat alaaf, voetelaars alaaf en jeugd van nu staat alaaf. Mila en Koen, die gaan ik nu als jou. En dat jij dus even rug samen spas. Buiten maar.
voeteleers en voetelerinnetjes. Alles vriend, prins, Bas de eerste. Zoon van Pierre en Marie Versteiltje. Das Schönste am ganzen Tag, das sind die Pausen. Dann kann man endlich tun und lassen, was man selber will. Dann sind wir frei und keiner sagt mehr, du bist ein Spiel. Das Schönste im Leben ist die Freiheit, denn dann sagen wir Hurra! Dann die Sonne scheint draußen bleibt. Du kannst atmen, du kannst gehen, miteinander freuen und alles sehen. Wie zu dem Staffelschwein, du und ich, wir stimmen es auf der Welt zu sein. Je schuimt de straten af en volgt het dievenspoor. Gehad, er is graven en schoften, belangrijk geld, maar gezondheid is meer weg op deze wereld. Geniet aan het leven, zolang es bekend, maak spaas en plezier, doe leefst toch maar eens. Gebeuren verliest nooit de moed, want geniet aan het leven, zolang is de plezier. Doe leefst toch maar eens, geniet dus van het leven, zolang is het nog kan. Wer es auf der
Thank you.